Dames en heren, het fijne aan zo'n concert te geven, dat is dat ze eigenlijk een set kunnen doen wat ze normaal niet kunnen doen. Als ik het wil. Ik heb gladde hannetjes, sorry. Het fijne aan zo'n concert is dat ze eigenlijk nummers kunnen brengen van artiesten die dat ze zelfs enorm nog opdoet. En ik heb er zo'n paar wat ik vandaag terug wil gaan brengen. En ene daarvan, die gaan we nu doen. En dat is een medley met mijn favoriete nummers van André Hazes. Ja. Jongens, en ik wil je allemaal hier meezingen. Ik heb het goed gedaan, maar ook zo fout gedaan. Als ik terugkijk in de tijd, een lach met tranen, zo voel ik mij vandaag. Geproefd van het leven, zoveel vrienden omgekeerd. Met bloed, zweet en tranen. Zij dat hier maar op. Met bloed, zweet en tranen. Zij vrienden, dag vrienden, daar koek is op. Jongens, voel je zo hier? Met bloed, ja! Geweldig jongens. Zij grot hier maar op. Met bloed. Zij vrienden, dag vrienden, daar koek is op. Oh. Wat een geur. Binnen. Verlangde zo naar jou, hier aan de zee. Ja, ik denk nog steeds hoe het was geweest toen je naast me zat, hier aan de wand. Ik vroeg, drink je mee? Wat voor drinken? Toen je proostte naar me keek, werd ik zo ik dacht een beetje verliefd. Als ik wist wat jij zo dacht, had ik nooit op jou gewacht. Als een kind zat ik te dromen, deze nacht ben jij voor mij. Maar die droom ging snel. Het is er niet genomen door nog een mee. Het is een liedje over te vliegen. Oh. Mijn zoon was gisteren jarig, hij werd 8 jaar oud in stad. Hij vroeg aan mij een vlieger en die heeft hij ook.
gesproken had. Maar zijn bal, zijn fiets, zijn treinen, nee daar keek hij niet naar om. Want zijn vlieger was hem alles, alleen wist ik niet waarom. En toen een andere morgen zei vader ga je mee. De wind die is nu gunstig, dus ik neem een vlieger mee. In zijn ene hand een vlieger, in de andere een brief. Ik kon het niet begrijpen, maar toen zei mijn zoontje lief. Ik heb hier een brief. Die hoog in de hemel is. Deze brief bind ik vast aan een vlieger. Tot zij hem ontvangt, zij die mens. En als zij dan leest hoeveel ik van hem hou, dan ik niet kan verder aan die andere vrouw. Ik heb hier een brief voor mijn moeder, die hoog in de hemel is. Ik heb nog één en dat is niet goed. Hoe zijn die handjes? Zwak geslapen. Vroeger gisteravond, wacht op mij. Misschien ben ik vanavond vroeger vrij. Ze drukte wel voor jou, maar zij komt mij. Nu sta ik voor je. Ben ik blijven hangen in de kroeg. Zodat ze weet het, heb ik nooit genoeg. Hoe was het? Dat was alles wat ze doen. Wat ze doen. Lonneke,